Ja, dat is hier nu sehr makkelijk. Er zijn hier nog niet veel mensen rum, dat is toch wel nog te tidig. Mensen eten alle Frühstück. Wir haben uns hier nu fijn am Schatten, wo wat gevangen. Dat Futter erst war so sehr fein. Und wo ich bloß mitwiesen, was hier alle Tipps sind. Und da muss ich sagen, ich wieder checken kann. Aber om nog ons naar rond kunnen en dan heb je een idee. En door ze hingen dat witte, dat is naast in de snackbar. Ik heb dus gewoon nog maar vers en een beetje eten. We hebben hamburguesas en chips en salsas en alles uit. Dat is een restaurant. Maar te eten hebben we hier in Duil. Er zijn 5 restaurants op deze ganze resort. Ik heb alle wegen gaan eten. En van eerst oorschool daar waar we daar beetje aan dat strouwdag zijn. Zo was waar eten. We hebben wel een Brazilian restaurant eten. We kunnen zeeën vlees eten. Maar ja, dat is wat we hier vandaag doen. Bij het liggen, bij de voet aan. Eten en schijn gaan. Jullie ook al een wenselijk schönen dag.